if it's empty again. I don't wanna spend another night alone again. Oh, deze vind ik pittig. Was ik verliefder op jou dan jij op mij? Nou, heel eerlijk gezegd, in het begin van de relatie, ik was gewoon dolverliefd. Op jou, en ik weet niet of dat hoe het op jou was, maar ik zat op roze wolk. Ja, ik ook. Dus daar is het verschil niet geweest. En aan het eind? Het einde van de relatie, denk ik, ja, kijk, mijn gevoel werd iets minder. Ja, dan word je wel iets minder verliefd. Dus niet per se dat ik minder van jou hou of hield. Maar uiteindelijk word je wel iets minder verliefd, of dat gaat iets weg. Ja. Ik weet niet hoe het voor jou was toen de tijd. Was het voor jou nog wel normaal of goed? Voor mij was jij echt de liefde van mijn leven, om het zo te zeggen. Ik dacht echt dat ik met jou oud ging worden. Dat zeg ik heel eerlijk. Je hebt toch helemaal geen zin in? Oh. Ja, dat schiet ik eigenlijk een beetje vol. Omdat ik het best wel een confronterende vraag vind. Omdat ik weet dat het aan het eind zo was. Ik weet dat ik aan het eind verliefder was op hem dan hij op mij. Oh, daar heb ik echt geen zin in, hè? Ik kan dat wel. Mag ik heel even een pauze? Probeer het gewoon rustig uit te leggen. Nou, ik kom gewoon niet meer. Ik kan gewoon niet meer uit mijn woorden. Het maakt niet uit. Fuck. Het voelde voor mij gewoon echt op dat moment alsof gewoon de grond onder mijn voeten vandaan werd getrokken. En ik dacht echt gewoon, het perfecte plaatje, zeg maar, wat ik zag met jou, dat was gewoon in één keer weg. En daar werd ik gewoon zo onzeker van. En toen inderdaad was ik op een gegeven moment had ik ook zoiets van, ja, ik wilde helemaal niet, ik word hier helemaal niet gelukkig van. En ik wil iemand die ook gewoon mij leuk vindt en neemt voor wie ik ben. Ja, tuurlijk. Ik was heel erg gefocust op wat hij wilde, wat hij mooi vond. Dus als hij tegen mij zei, ik vind de spijkerbroek mooi, nou, dan ging ik alleen maar spijkerbroeken dragen, want ik wilde dat hij mij mooi vond. En dat ging eigenlijk zo ver door dat ik daar helemaal mezelf in kwijtraakte. Ik wilde alleen maar hem pleasen en zorgen dat onze relatie eigenlijk weer goed liep. Ik denk wel dat je op het einde dat ik verliefder was op jou en jij op mij. Alhoewel ik wel inderdaad van mening ben dat het op het begin wel hetzelfde was. Ja, tuurlijk. Het voelt voor mij dat het haar een beetje pijn doet nog. Dat doet mij ook al wat, zeg maar. Ik heb alles de schuld gegeven waarom het gevoel wat minder werd. Omdat we zoveel pieken hadden gehad, dachten van het kan niet zo zijn dat het in één keer minder was. Dus ik begon ook helemaal met mezelf aan mezelf te twijfelen. En dat was heel erg lastig en dat raakt mij ook heel erg, want ik had het liever anders gezien. Je weet dat ik op de bank mee heb gezeten en dat ik gewoon brak en dat ik dacht van het komt wel terug. Ja, maar dat kwam niet. Maar het kwam niet terug. Eating with my ex going Dutch.